Hallo allemaal, vandaag gaan wij de vergroomde tekst maken zoals je die achter op een auto wel eens ziet. Ik rijd nu toevallig met een Peugeot en daar zijn de modellen van 206, 106, 306 enzovoort. En daar staat dan mooi een vergroomde tekst achter op de auto. Wel, zoiets gaan wij ook in After Effects maken. En daarvoor zullen we het effect element gebruiken, waarmee we in de tijd ook een limoen hebben toegevoegd die door een flesje bier heen vloog. En we beginnen met het maken van een nieuwe compositie via Composition, New Composition. En dit noemen we de hoofdcompositie. Daar zitten we meteen in. Ik drukte net iets te snel op Enter. Je mag een preset naar keuze kiezen. Square pixels houdt dat bij mij in 25 frames per seconde, belangrijk. En de duration staat bij mij op 5 minuten, dat is meer dan lang genoeg. Maar ik heb liever dat je moet inkorten dan dat je tijd moet bijmaken. En dan druk je op OK. Dan gaan we een nieuwe laag toevoegen, een solid laag. Layer New Solid. En die geven de naam element. Daar zullen we later het effect element op gaan toepassen. Dat voeg je toe op een solid laag. En dan gaan we naar de horizontal type tool. We gaan namelijk de tekst intypen die we willen gebruiken. En je mag daar een tekst intypen naar keuze. Er hoeft geen randje aan te zijn. Daar heb je achteraf toch niets aan. Je mag ook een lettertype naar keuze gebruiken. Er is ook een lettertype dat aanbevolen werd voor dat project. Dat heet Great Vibes. Dat vind je in het lesmapje 10. Dus dat kan je ook gebruiken. En als je dat hebt ingevuld, kan je ook met AV, die schuifregelaar. Daarvoor ga ik eventjes mijn tekst selecteren. Kan je de afstand tussen de letters wat aanpassen. Nog dat ze elkaar zeker niet overlappen, want dat geeft niet zo'n mooi effect. Maar dat zal je straks nog wel zien. Die tekstlaag die gaan we uitschakelen, die wordt zo meteen automatisch in het effect element gebruikt. Dus dan gaan we verwijzen naar deze laag, dat die deze laag moet gebruiken. Dus dat zetten we uit. En dan gaan we terug naar de laag element en daar gaan we dan het effect element op toepassen. Dat vinden we bij de effects en presets. En hop. Dat passen we toe. Dat kan eventjes duren. En dan zie je element hier verschijnen. Oké, dat is met succes gebeurd. In element, daar ga je op zoek naar het kopje custom layers. Daar klik je open. En dan ga je op zoek naar het kopje custom text en masks. En dan kan je hier zeggen welk pad dat je moet gebruiken. Je hebt 15 opties die je kan gebruiken. Dus je zou er 15 tekstjeswoorden in kunnen zetten. En bij pad layer 1 gaan wij beginnen. Gaan wij de eerste laag invoegen. Die heeft een naam gekregen die je hebt ingetypt ook. Hè? Dus bij mij is dat een zieverlepje. Die gaan we gebruiken. Er gebeurt nog niets, maar dat komt er zo meteen aan. We gaan nu namelijk op die knop Scene Setup klikken en dan komen wij hier zo terecht. Dit venster herinner je je nog wel. En bovenaan het venster staat er dan Extrude. Dat wil zeggen uitduwen, verdiepen. Hoppakee. Kijk, daar verschijnt mijn tekst. En dat ziet er heel leuk uit. Hè? Nu kan ik zo bewegen. Naar boven, onder, links, rechts, achter, voor. Maar ik kan natuurlijk ook gebruik maken hier van deze pijl. En dan kan ik zo kijken. Dan zie je dat mijn tekst echt dikte heeft meegekregen. Ik kan hem ook zo neerzetten. Als ik het van een andere hoek wil bekijken. Dus het ziet er best wel leuk uit. Maar het is nog heel algemeen. Het is niet vergroomd ook niet. Dus daar moeten we nog werk van maken. En dan gaan wij naar het Scene panel. Want je hebt hier ook weer allemaal panelen. Dit is het Preview panel. Hier zie je de Scene Materials, Presets. Hier zie je het Scene panel, Edit panel. En dan heb je nog een Model Browser. Maar we gaan nu werken in het Scene panel. En daar gaan we klikken op het pijltje voor Extrusion Model. Model, moet ik zeggen. En dan klikken we op Bevel 1.
Als je dat hebt aangeklikt, dan vind je hieronder de instellingen die je kan maken. Je kan dat editen aanpassen dus. En dan gaan we eens kijken bij de basic settings. Yep. Ik ga hier eens zien. Bevel. Dus altijd eventjes zoeken hier. Zie, hier staan de basic settings. En daar staat de diffuse color. Die staat nu op wit, maar die ga je instellen op zwart. Dus helemaal de andere kant onderaan. Hoppakee, dat is diffuse color. Dan heb je ook nog een kopje reflection. Dat we gaan zoeken. Dit is reflectivity. Mijn Engels is niet geweldig, maar ik hoop dat je begrijpt. Je mag op zoek gaan naar reflection. Of reflectivity kan dat ook zijn natuurlijk. En dan mag je de intensiteit op 100 instellen. Eens kijken of dat dit lukt, dat ziet er al wat beter uit. Dus dan maken we daar gewoon reflectivity van. En dan gaan we ook nog eens op zoek naar de bevel. Dat stond bovenaan als ik mij niet vergis. Voilà. Daar is bevel. En daar staat dan expand edges. En dan moet je maar eens kijken hoe dat zit met de overgangen tussen de letters. Of daar iets vervelends is. Dan zie je hier met die puntjes bij mij. Of dat dan nodig is of niet. Dan gaan we terug naar ons Scene panel. En daar klikken we wederom op dat Extrusion model. En dan heeft het Edit panel andere instellingen gekregen. En we gaan eens kijken bij het kopje Tessellation. En daarbij staat Path Resolution. Staat nu op High. We gaan dat instellen op Ultra. Oké. En dan gaan we een vlak toevoegen. Natuurlijk, zo'n tekst die staat op een auto en dat is meestal zo'n metalliekachtige kleur. En die gaan we toevoegen. En dat doen we in de gereedschapsbalk die bovenaan staat. En daar staat Create. En daar gaan we kiezen voor een vlak. Hoppakee. En dan is er een vlak bijgekomen. En dat vlak, daar kan je, zoals hier, kan je daar weer verdraaien. Hoppakee. En het is natuurlijk moeilijk, mijn tekst is verdraaid zoals je ziet. Dus ik zou mijn vlak ongeveer hetzelfde moeten gaan draaien. En dat is niet zo makkelijk, dat is makkelijker als je het gewoon recht laat staan en dan achteraf nog aanpast. Dan gaan we eens kijken in het Scene panel, daar is mijn vlak bijgekomen, dat heet Plane Model. Daar gaan we openklikken. En daar staat op Default. En dan in het Edit panel zie je weer andere instellingen staan. Daar staan ook de Basic Settings tussen, die staan hier. En daar staat Diffuse Color en daar kan je een kleurtje kiezen voor jouw wagen. Bijvoorbeeld een mooi blauw. En onderaan bevestig je met OK. En dan gaan we dat vlak plaatsen. Waar dat je wil. Ja, waar dat je wil. Ergens ten opzichte van de tekst. Dus een beetje zoeken. En dan gaan we dat vlak ook groter maken. En daarvoor gaan we weer naar het Scene panel. Daar klikken we weer op Plane Model. En daar staat dan Size XI. En daar moet je dan een waarde gaan invoeren. Sleep daar maar eens over. En doe nog eens dat je een vlak hebt dat volledig
achter de tekst valt. En dan kan je helemaal kijken of dat jouw vlak goed zit ten opzichte van de tekst. Het lijkt nu wel. Dus dat zit alvast snor.